heb een vraagje voor jou. Hoe lang ben je al trainer? Hallo, ik ben Sarah. Hoe komt dat je trainer geworden bent? Hoe vind je dat KVO de laatste tijd heeft gespeeld? De laatste tijd is goed. Op de tweede plaats, dus in principe kun je moeilijk gaan klagen als trainer. Wat vind je eigenlijk persoonlijk van Niels Koesemans? Niels is een goede speler. Hè? Niels is een jeugdproduct van Oostende. Is een beetje, nu dat Wallace is gestopt, is dat een beetje het, moet dat zijn, de exponent van de ploeg in principe. Dus een beetje het boegbeeld. Op termijn zal hij de plaats van Lars moeten innemen. Dus op dat vlak. Ik denk dat Niels voor Oostende heel belangrijk is, zowel sportief als ambassadeur, zou ik zeggen, naar de buitenwereld toe. Klopt het dat jullie de vorige wedstrijd verloren hebben? Ja. Hoe zie je de match van nu zondag? Tegen Antwerpen zal het zeer moeilijk worden. Antwerpen heeft dit weekend gewonnen. Ik denk dat zij veel vertrouwen hebben. En elke keer weer een kleine reactie tonen. Bij welke club wil je spelen? Buik, aan Oostende. Ja. Ooit bij een eerste klasser. En we zijn al een keuze maar maken. Dan liefst aan de weg. Wou je vroeger altijd al spelen worden bij KVO? Ja, natuurlijk begin je op je 6 jaar met voetbal en dan denk je nog niet na over de eerste club of zo. Maar ik denk dat je 15, 16, 17 jaar bent, dat ben je daar natuurlijk over te dromen. En dat ben je natuurlijk bij KVO Oostende spelen, waar ik heel mijn jeugd speelde. Nu heb ik geen vraagjes meer. En hoe hebben jullie die kinderen voorbereid op de komst van jullie? Ze hebben vorige week hun vragenlijsten zelf mogen invullen. Dan hebben wij dat bekeken. Om dan echt diepgaandere gesprekken, zoals bij een trainer, was het redelijk diepgaand. Vooral omdat ze zelf hun vragen moesten voorbereiden. Ja. Wat vond je van het niveau van de kinderen en de vraag? Ik vond wel dat het redelijk diepgaand was. Vooral bij de trainer was het... Ja, vooral trainerschool en al, dat ze dat ook wel weten. Ook wel soms dezelfde vragen. Ze zien wel dat ze niet echt luisteren naar elkaar. En dat komt er wel bij. Ja. En voor de rest vond ik het niveau eigenlijk wel nog goed. Qua... Als je zelf zo jong was geweest, zou je dat dan ook graag gedaan hebben? Ja, eigenlijk wel. Ik vind het wel leerrijk dat de kinderen op zo'n manier eigenlijk leren. Ja. Sociaal zijn, zoals daarnet Sarah die een beetje... Ja, een beschaamder is en nu komt ze ook wel een beetje los. Dat vind ik wel goed aan dat project ook. En zelfs ook dat, vroeger was ik ook wel een heel beschaamde jong. Vond ik dat ook wel graag wel aan doen, omdat het wel allemaal leuke en ja, eenvoudige dingen zijn. En ben je ook zelf een voetbalfan? Ja, ik speel zelf ook voetbal. Maar echt van ja, de eerste klasse in België, maar de rond boeit me eigenlijk niet. Ja, okay. Meer van buitenlandse ploegen eigenlijk. Ja. Toch wel, want het niveau ligt ook wel hoger, ja. Om het eraf te zeggen. En kun je zelf nog een beetje uitleg geven over het project hier, heel kort? Een project is eigenlijk voor kinderen die niet echt sociaal zijn of kinderen die een beetje moeite hebben met taal of met wiskunde, voor hen op een speelse manier eigenlijk bij te leren. Wat dan ze in school eventueel niet kunnen, dat ze hier dat wel kunnen bijleren op een speelse manier. Dat is eigenlijk het project. Het is een project van Open Stadion. Ja. En hoe heet het project juist? Playing for Success.